Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met een treurig bericht, want het lichaam van de vermiste duiker is aangetroffen. We kregen vanochtend van de kustwacht de bevestiging dat het lichaam van de vermiste duiker is aangetroffen. En dat betreft een man die gisteren in de buurt van Piscadera Bay ging duiken. De duikschool, waar hij vaker bij Piscadera Bay komt, sloeg alarm toen hij niet op het afgesproken tijdstip terugkeerde. Na de melding zette de kustwacht een helikopter, een DES-vliegtuig en een Metal Shark in om hem te zoeken. Ook andere duikers en boten zijn naar de man op zoek gegaan in het gebied. Na zonsondergang leverde dat niks op. Vanochtend is er verder gezocht en uiteindelijk is het lichaam aangetroffen. Heel treurig. Formateur doet vandaag verslag. Daar wordt naar uitgekeken, want formateur Chester Peterson moet vandaag zijn eindrapport inleveren met betrekking tot de formatie van kabinet Pisas 3. Het zal worden overhandigd aan gouverneur Lucille George Wout. En er wordt over gespeculeerd omdat het volgens sommige mensen lang duurt. Ook omdat het maar op één partij gaat, zou het toch eigenlijk sneller moeten gaan, zo is de gedachte. Maar volgens betrouwbare informatie die de Extra heeft ontvangen, zijn de resultaten van de screeningsonderzoeken die Peterson nog verwachtte vorige week binnengekomen. En op basis van deze laatste onderzoeken, waaronder die van de Veiligheidsdienst van Curaçao, heeft de formateur afgelopen week contact opgenomen met de ministerskandidaten om de laatste details te verduidelijken over bepaalde punten die naar voren waren gekomen. Zo lijkt het erop dat de beoogde ministers, 8 mensen die zijn in het team, ook daadwerkelijk benoemd zullen worden. Maar we moeten natuurlijk nog afwachten wat er precies in het eindrapport van de formateur staat. Sylvania wil duidelijkheid over nieuwe ambulances. De minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Sylvania, heeft natuurlijk ook de berichten meegekregen die onder meer Extra gemeld heeft dat een van de nieuwe aangeschafte ambulances, het type Iveco, te hoog zou zijn om binnen te rijden bij het CMC. Dan zou het niet bij de eerste hulp naar binnen kunnen rijden en dat is natuurlijk niet de bedoeling. Hij heeft een brief geschreven aan de Raad van Commissarissen van Ambulancedienst FKAK en hij wil duidelijkheid over de wijze waarop de nieuwe ambulances zijn aangeschaft. Werknemers die ongerust zijn en ook vakbonden bemoeien zich er ook mee, of tenminste hebben zich er ook mee bemoeid. Die zouden naar de directeur van FKAK moeten, aldus de minister. Hij zelf was niet betrokken bij de aanschaf, bij de specifieke keuze voor de ambulances. En benadrukt dat het natuurlijk ook een zaak is die nader onderzocht moet worden. Veel meer mensen hebben werk verloren bij de raffinaderij. Dat zegt meneer Hensley Harms. Hij is belangenbehartiger van de werknemers van de onderaannemers. Hij zegt, er is de afgelopen tijd veel aandacht geweest voor mensen die hun baan onder meer bij Cru hebben verloren. Maar de onderaannemers, dus de mensen die niet direct bovenaan staan op de betaallijst van de raffinaderij, maar wel werken op de raffinaderij, daarvan hebben veel mensen hun baan kwijtgeraakt. Hij heeft een aantal genoemd van 196. Er wordt nu de schuld gegeven aan de Amerikaanse sancties, maar het zijn de werknemers die het slachtoffer zijn. 2 weken nadat Post 5 opnieuw werd geopend, zijn al 20 werknemers hun baan kwijtgeraakt. En het zijn vaak mensen die nog niet eens lang in dienst zijn, en die overgestapt zijn van een oude baan en nu dus zonder werk zitten. Hij wil mijn aandacht voor deze situatie. Akkoord over onderzeese glasvezelkabel. Aquatel heeft samen met CETAR NV en de regering van Curaçao een akkoord ondertekend voor de installatie en exploitatie van de onderzeese kabel Celia. Dat is een telecommunicatieproject dat Curaçao positioneert als een van de regionale leiders op het gebied van connectiviteit. Dat heeft Aqualectra dit weekend laten weten. Het systeem is ontworpen als een netwerk met hoge capaciteit dat verschillende eilanden in het Caribisch gebied verbindt met Florida. En dat moet leiden tot hogere internetsnelheden en veiliger gegevensoverdracht. De Celia moet operationeel zijn in het 3e kwartaal van 2027.
Auto slaat over de kop. Dat gebeurde dit weekend. In de vroege ochtenduren ontving de meldkamer van de politie een melding dat een voertuig over de kop was geslagen op de Cerro Fortunaweg. Bij aankomst begreep de patrouille dat de bestuurder van een Hyundai Accent de controle over het stuur was verloren en tegen een tuinmuur van een huis was gebotst. Daarna sloeg het auto over de kop. De bestuurder kwam wonderwel ongedeerd uit het ongeval. Aqualextra werd ter plaatse gevraagd omdat het voertuig tegen een waterleiding was gebotst en deze had gebroken. Minister lanceert nieuwe nummerplaat. In het afgelopen weekend heeft de minister van Financiën, Javier Silvania, een nieuw ontwerp voor een kentekenplaat voor auto's gepresenteerd. Er kwam lof en kritiek voor en tegenstanders en daarop plaatste de minister 7 verschillende kentekenplaatontwerpen op zijn Facebookpagina en vroeg zijn volgers om te stemmen op degene die zij het mooist vonden. Ook deelden enkele burgers hun eigen ontwerpen die zij mooier vinden. Voor veel mensen moet juist specifieke Curaçaose zaken als de handelskade op het beeld te zien zijn, op de plaat te zien zijn. Op dit moment zijn er ongeveer 85.000 auto's geregistreerd op Curaçao. Het is volgens de minister tijd voor een nieuwe nummerplaat en op deze wijze probeert hij daar zo democratisch mogelijk aan te komen. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen bij een mooie activiteit gisteren. Die vond plaats op de Collegio Netsi Pieters. En dat was een samenwerking met de Curaçao Chinese School, waarbij samen de Internationale Kinderdag werd gevierd. En het is belangrijk dat kinderen aandacht voor elkaars cultuur hebben, voor elkaars taal hebben en dat er een openheid van zaken is. En dat is volgens ook de plaatsvervangend consul-generaal van China, minister Wang Fanfu, heel erg belangrijk. Hij gaf een toespraak waarin hij benadrukte dat de Curaçao Chinese School al in 2014 is opgericht en dat er al 1600 studenten een diploma hebben gehaald al hier. Het zijn vaak ook mensen die op die manier teruggaan naar China, maar het is een grote school in die zin dat er veel leerlingen komen. En het is ook belangrijk voor Curaçao dat er een Chinese school is, al dus meneer Wang Fanfu, maar ook dat er contact is, dat er van elkaar geleerd was. En wat is een mooier moment dan de Internationale Kinderdag om dat te vieren. U ziet het op de beelden. Dan voetbal, want de Curaçaose selectie is klaar voor een reeks wedstrijden. Vrijdag spelen ze thuis in het SDK om 7:30 en op 10 juni in Aruba. Het zijn twee belangrijke wedstrijden die gewonnen moeten worden. En dan maakt Curaçao weer een grote stap in de WK-kwalificatiewedstrijden. Vanaf 14 juni is het Gold Cup in Amerika en Canada. En dan moet de Curaçaose selectie laten zien dat ze daar ook hoge ogen kunnen gooien. De bondscoach is er en ook de spelers zijn er. De bondscoach zei wel nog tegen ESPN dat hij ervan baalt dat spelers als Richetli Bazour en ook Tahi Chong nog steeds niet de keuze hebben gemaakt om voor Curaçao te spelen.
Hij verwees naar Suriname, waarin de afgelopen periode verschillende spelers van naam hun keuze hebben gemaakt om voor de nationale selectie uit te komen. En hij zou willen dat dat met meer Curaçaose spelers gebeurt die ook voor Curaçao kunnen kiezen. Los natuurlijk van degenen die dat tot nu toe al gedaan hebben. En hij is blij met de selectie die hij heeft. Dan gaan we naar Bonaire. Het is een paar dagen geleden, maar we hebben nu de beelden van de persconferentie van staatssecretaris Zolt Zabot, staatssecretaris van Digitalisering en Koninkrijksrelaties, die benadrukt dat het voor Bonaire tijd voor actie is. Papier volschrijven is mooi, plannen maken is mooi, maar het gaat om daadwerkelijke actie. Kijk naar de bijdrage van de staatssecretaris. Ik zit hier sinds 3 juli vorig jaar op deze positie als staatssecretaris Koninkrijksrelaties, maar ook digitalisering. Wat ook geldt trouwens voor de Westlanden, het beleid dat we daar maken. En wat ik vanaf dag 1 heb gezegd met betrekking tot de relatie met onder andere Bonaire, is dat ik 3 prioriteiten heb. Dat is goed bestuur, solide financiën en zelfredzaamheid. En daar valt heel veel onder. En waar het nu om gaat is dat je daar prioriteiten in gaat stellen. En daarmee ook, als je minder activiteiten op tafel legt en ook minder papier produceert, maar precies weet wat de prioriteiten zijn waarin je samen in op moet trekken, dan denk ik dat je daar ook snelle resultaten ziet. Nou, we hebben een aantal onderwerpen benoemd vandaag. Celibon, daar moet gewoon snel wat gebeuren. Het toerisme, daar moeten we ook meer duidelijkheid krijgen waar we precies op gaan lopen. En we, dat is Bonaire natuurlijk. En ook als het gaat om voedselzekerheid, denk ik dat er nog grote stappen kunnen gezet worden. Maar ook als het gaat om openbaar vervoer, waar hier ook al jaren over gesproken wordt, denk ik van, we hebben genoeg gedacht en we moeten nu van denken naar doen. En die mentaliteit, die bezig ik in Nederland, in Europees Nederland, maar die bezig ik ook op de eilanden hier in het Caribisch gebied. En dan gaan we tot slot naar internationaal nieuws, naar El Salvador, waarbij de president Nayib Bukele heeft gereageerd op kritiek. Hij zegt dat het hem niets kan schelen dat hij een dictator wordt genoemd. Ik heb liever dat ze me een dictator noemen dan dat ik moet toekijken hoe Salvadoranen op straat worden vermoord. De 43-jarige Bukele is onlangs herkozen als president van El Salvador met 85% van de stemmen. En hij ziet dat als een steun voor zijn strijd tegen de criminaliteit. Onder zijn regime zijn al 86.000 mensen gearresteerd die worden beschuldigd van lidmaatschap of medeplichtigheid aan criminele bendes. En volgens Bukele zijn in de afgelopen 30 jaar 200.000 bewoners van zijn land vermoord door bendes. Dus hij gaat door met de strijd tegen de gewapende bendes. En hij maakt zich niet druk over de kritiek die hij daarop krijgt. Want hij zegt dat juist de grote aantal mensen dat op hem stemt een bewijs is dat hij goed zit met zijn beleid. Hij verwees ook naar de samenwerking met Donald Trump in Amerika. In maart ontving El Salvador 252 Venezolanen en 36 Salvadoranen die door de VS gedeporteerd worden. Hij sluit ze op en hij heeft geen boodschap aan buitenlandse congresleden die komen aankloppen om te eisen dat we criminelen moeten vrijlaten, aldus Bukele. Met welk recht denken ze dat te mogen doen? Het zijn altijd die zelfverklaarde verdedigers van de democratie die niet in onze democratie geloven, aldus de president van El Salvador. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.